Welcome by Kike TV. Today we are in Kazan. Today the kids are going to have a full day of activities here at the beach. Hello there. Can you explain us a bit what's going on here today? Zeker, vandaag hebben we onze eerste activiteit van de kindervakantieweek. En dat is vandaag de strandactiviteiten. En de kinderen hebben kunnen raften en surfen en een balspel nog. En komende week hebben we nog de fietstocht en volgende week de kindervakantieweek, de echte speelweek. How many kids participated here today and what are the age of them? Vandaag hadden we 45 kinderen in de leeftijd van 6 tot 12 jaar. Hello there. Are you a volunteer here today? Ja, ik ben vandaag vrijwilliger bij dit evenement. And what did you do here today with the kids? We hebben vandaag gesurfd in het water en geraft en ze hebben een spel gedaan met een bal. Do you think that the kids had a lot of fun today? Ja, volgens mij hebben ze heel veel plezier gehad. Ze hebben ook nog kunnen zwemmen in het water en ik heb alleen maar glimlachen gezien dus. Oké, dankjewel. Alsjeblieft. This was a very nice experience. We hope that the kids had as much fun as we did. Doei!